Voor het vervier van turf oer het wetter waar het begin 1900 de grootste kronkels uit de linde hellen. Maar dat verhoor het weer. De bochten komen weerom. Het werk begint aan weerskanten van de Kontermansbrege bij de Hoeve. De linde die is 100 jaar geleden rechtgetrokken. En we gaan hem nu weer in zijn oorspronkelijke vorm terugbrengen. Dat gaat over een traject vanaf Wolvenga tot aan de Noordwoldervaart. Ongeveer 7 kilometer. En het stuk wat we nu oppakken, het eerste stuk waar we mee beginnen, dat ligt hier oostelijk van Kontermansbrug. En dat gaat over een stuk van ongeveer 1,5 kilometer. Net alleen nog de bochten komen weerom. Er ontstaan echt nieuwe natuurgebieden. Liekageer aan de westkant van de Kontermansbrege. Het is de bedoeling dat langs deze linde pakweg 600 hectare nieuwe natuur komt. Dat doen we niet in één keer, maar dat hebben we opgeknipt in allerlei deelprojecten. En we zijn hier nu bezig een stukje nieuwe natuur te creëren, aansluitend op de bestaande natuurgebieden die hier al langs de linde liggen. Dat wil zeggen, we graven hier nieuwe petgaten en we sluiten die aan op de linde. En daarmee wordt weer ook de oorspronkelijke structuur hier hersteld. Deze plannen die hebben we in overleg met de streek samengesteld. De plannen hebben ook ter visie gelegen. Mensen hebben erop kunnen reageren. Maar er zijn weinig reacties gekomen op de plannen voor de linde. Dus we gaan ervan uit dat dit gedragen wordt door de streek. Maar net elke nien is blied met de aanpak van de linde. Kano-verhuurder Deddenbiegelies had er net volle mee op. Ik ben bang dat ik opgevreten word door de muggen. Nu kan ik elke avond buiten zitten, maar ik denk dat dat straks gebeurd is. Want hier zit nou helemaal geen mug en dat wordt straks een ramp, denk ik. Dus dat voor mij niet hoeven. En ik vind het puur een geldverkwisting. Van de eerste deelprojecten is de financiering roem. De bezuinigings van het regeer kunnen het voor de rest van het project nog wel budgetten. Schaap is daar likwijls net zo benauwd voor. Dit is zo'n belangrijk onderdeel van de robuuste structuur die we hier in Friesland willen vormen. Via de ecologische hoofdstructuur. Dat ik gewoon vanuit ga dat dit onderdeel overeind blijft.